staan hier ter gelegenheid van het 15-jarig bestaan van de Stedenband. Dat wordt gevierd met, zoals jullie waarschijnlijk wel weten, met een hele week met festiviteiten. En dit is er eentje van. Dit wordt dus een kookworkshop, Bulgaars koken. Dus niet uitsnijden. Ja, klopt. Daar ben ik best trots op. Goed, dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Op deze manier mijn bijdrage kan leveren. Ja, aan de Stedenband. Aan de Stedenband, ja. Wordt dat door de band innigen? Ja, dat ga ik achteraf zien. De bedoeling is om er reetwanen van te maken. En dat is? Ja, als je alles bij elkaar gevoegd hebt, dat wordt het. En wat maakt het nou zo Bulgaars? Dit zijn natuurlijk producten die blijkbaar in Bulgarije vaak gegeten worden. En wij zullen vanzelf wel ervaren wat het Bulgaars gedrag is. Ja, dit is eigenlijk een sprong in de diepe. Dit is een hele sprong in de diepe. Ik ben natuurlijk wel vaker in Bulgarije geweest, maar, ik heb er eerlijk gezegd nooit zo op gelet. Dus het wordt spannend. Nu gaan we dat in de mixer gooien en dan moet het wit uitslaan. Ja, dat is niet te geloven. Het klinkt als muziek, hè? Hier vindt er een driftig werkoverleg plaats. Wat, dus lopen hier te zwaaien met preien. Kijk. Wat. Hoe was jij je prei? En nou zijn we hier gefikt. Ja, hoe hou je je prei vast is eigenlijk de vraag. We moeten hem fijn snijden. Dus de vraag was, snij je hem eerst door en ga je dan afspoelen? Of snij je hem eerst in stukjes en ga je dan wassen? Wat zou het verschil zijn? Het eindresultaat. Maar. Hoe ik mijn prei was, ik snij ze eerst in stukjes en daarna dan was ik. Weer wat nieuws geleerd. Dan gaan we ze fijne stukjes snijden. Ja, welke afdeling is dit? De afdeling is shops, kaassalade en parato. Komt er vloeiend uit. Parato. Ja. Ja. Dat is koude soep. Koude soep. En wat gaat er allemaal in? Paprika? Nou, heel veel paprika. Ja. Heel veel komkommer. Tomaten, feta, olijfjes, peterselie en de yoghurt is ook weer komkommer. De soep bedoel ik, komkommer, yoghurt, dille, knoflook, walnoten, olie, zout en water. Nou, het klinkt wel heel erg gezond, hè? Ja, heel gezond. Ja. En heel goed voor de huid ook, hoor. Het is goed voor de huid. Ja, wat trekt vanzelf weer wat strakker dan? Ja, u bent hier voor de huid. Nee, voor de kokers. Het een sluit het ander niet uit. Nee, je zou bijna zeggen, het een snijdt het ander niet uit. Ja, dat is waar. Het is veel snijwerk. Ja, hè? Handmatig werken. Nou, ik ben voorlopig nog wel even bezig. Nou, dat denk ik wel, ja. Dus als je behoefte voelt, je mag gewoon even mee. Nou, ik leef ook met u mee. En hier zijn we bij de afdeling komkommers. En waar draagt dat toe bij? Nou, ik hoop niet met mijn vingertopjes. Nee, iedereen hoor ik daar eigenlijk wel over. Ja, want de messen zijn vlijmscherp. Dus dat vergt wel enige concentratie. Ja. Een braaf soep maken. En ik hoop maar dat het lekker wordt. Nou, zonder rode verschijnselen. Goed. Nou, we gaan het proeven straks. Ja, dat is goed. Ja.